swept away, I'm stolen. Let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall. Wat is hier allemaal gaande? Ja, een heleboel. Dus de kinderen kunnen kleien. Ze kunnen vissen kleien of piraten of wat ze maar willen. Ze kunnen ook een klein schilderijtje maken. Met verf, mooie schilderen. En ze kunnen ook van speksteen. Dat wordt ook door Hepi de Haan georganiseerd. Van speksteen kunnen ze een hanger maken. En dan kunnen ze in de speksteen mooie figuurtjes raspen en tekenen. Ja. En het is alleen voor kinderen? Nou ja, het is in principe voor kinderen, maar we zien al dat volwassenen het ook heel leuk vinden. Dus die schuiven mooi aan bij de kinderen. En je maakt hier pizza's, neem ik hoor? Ja, klopt. We maken hier ambachtelijke pizza's. Op de Napolitaanse traditionele pizza baseerd. En rent dat wat? Ja, juster kwam het wat let op gang, maar dat wie waarschijnlijk ook wel wat soort waar. En het is net zo warm wie om je te steen, maar op zich rond het juster wel mooi. Ja, absoluut. En wat verwachten ze van Joert? Ik denk dat Joert wel wat meer mensen komen, dat er misschien ook wat meer echt komen om te eten. Juist wat meer wat later op een jongen, dat ze dan nog wat, dat ze op Zielwest winnen, dat ze naar een kamer en dat ze dan nog wat kamer eten. Maar ik denk dat de Joert wel wat meer echt voor het diner komen en misschien wat meer samen met aan lunch. Dus ik hoop eigenlijk dat het wat drukker wordt als juster. En hij heeft dan nog een speciale pizza waar je van, nou, die mag je mooie proeven? Nou, persoonlijk ben ik heel erg fan van de 3 kazen pizza. Er zit een heel lekkere blauwe cheese op. En ja, ze zijn natuurlijk alle 3 heel lekker. Maar ik denk dat dat wel de favoriet is. Die is ook onreden. Nou, heel veel succes, Joert. Ja, dankjewel.